Het gaat de hele tijd over zwarte mensen, over witte mensen. En ik ben allebei niet. Ik ben geen zwarte man, maar ik ben ook geen witte man. Weet je? Ook met het hele woke ding. Ik ben ook niet echt woke. Ik ben een beetje woke tussen twee dutjes in. Maar er schijnt wel een regel te zijn dat als je een percentage zwart bent, dan ben je een zwarte man. Bijvoorbeeld Obama was voor de helft een zwarte man, is de eerste zwarte president van Amerika. En ik denk, oh, maar dat kan uitkomst bieden dat als ik straks de uitslag krijg en ik blijk wat 35% zwart, ja, dat is duidelijk, dan ben ik een zwarte man. Ja, maar, dan ga ik wel all the way, dan word ik ook een zwarte man. Ik ga all the way, ik word Black Lives Matter, kick out fucking Zwarte Piet. Ik ga liedjes van Aquasi uit mijn hoofd leren. Ik ga bij Omroep Zwart. Ik heb mijn programma klaar liggen. Mijn programma heet dan, het is de schuld van de witte man. Dat is mijn programma. Met accent, mag, ik ben een zwarte man dan, dus hallo. Zo gaat mijn programma ook, hè. Hallo en welkom bij, het is de schuld van de witte man. Het is de schuld van de witte man! Tot volgende week. Dat is mijn hele programma. Ik heb niet echt veel meer. Maar ja, het is, ik heb die uitslag niet, hè. Dus stel, ik blijk straks ineens, ik wil 37% wit. Dat kan ook. Dan ben ik ineens de witte man. Ja, maar dan moet ik ook all the way. Dan word ik ook een wit. Dan wordt het all lives matter. Zwarte Piet moet gewoon zwart blijven. Ik ga uit de maat leren dansen. Ik ga alles ga ik eraan doen. Ik ga ook de hele tijd roepen dan. Je mag ook niks meer zeggen, hè, tegenwoordig. Ik ga het ook meenemen als ik uitga. Je komt niet binnen. Ik ben gewoon een witte man, hoor. Ik weet niet wat dit is, maar...